Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de leden van de PNP willen dat de voorzitter opstapt. In een officiële brief gericht aan het bestuur van de Partij Nacional del Pueblo, PNP, dringen partijleden erop aan bij de voorzitter van het bestuur, Dudley Lucia, om vrijwillig per direct terug te treden. En de brief werd ingediend voor de algemene vergadering die het bestuur heeft uitgeschreven voor 4 mei, dat is aanstaande maandag. Eerder waren de leden al niet eens met het feit dat een aangevraagde vergadering niet werd uitgeschreven. Ook zeggen ze dat het niet correct is dat het bestuur van de PNP momenteel maar uit 4 bestuursleden bestaat, terwijl dat er meer moeten zijn. Dat is in strijd met de partijstatuten en gezien deze 2 schendingen vragen de ondertekenaars van de brief dat Lucia vrijwillig en per direct zijn functie neerlegt. En 4 mei is dus die vergadering waar al lang naar uitgekeken wordt en dan zullen we voor in de gaten houden wat dit voor gevolg heeft. Kustwacht heeft 2 onderscheppingen in 1 week gedaan. Dat hebben ze nu op hun website geplaatst. De laatste onderschepping was afgelopen zondag. Toen werd een drugsboot waargenomen door een vliegtuig van de Kustwacht. 2 onderscheppingsvaartuigen zijn uitgezet om de drugsboot te onderscheppen. Opvarenden, 4 in totaal, zijn gearresteerd. De drugs is in beslag genomen en een paar dagen eerder, op 23 april, was er ook een drugstransport in de Caribische Zee. En ook daarbij hebben mensen heeft de Kustwacht zich ingezet. Er zijn er 3 mensen aangehouden en is de drugs in beslag genomen. Dus in een paar dagen tijd 2 onderscheppingen. En dat is volgens de Kustwacht belangrijk om te laten weten dat men nog steeds heel hard tegen drugsmokkel werkt. Het was allebei waren het onderscheppingen waarbij het marineschip de Zijne Majesteit Friesland betrokken was. Minister wil Plaza di Himno y Bandera. Dat is een plein ter ere van onze vlag en ons volkslied. En dat heeft minister Citré van Heijdorn van Onderwijs gezegd. Hij zei gisteren in het parlement dat hij het proces wil opstarten voor een dialoog om zo te komen tot een duidelijke structuur voor alle belangrijke data voor ons land. In dat kader is ook de intentie om een volkslied en vlagplein te installeren. De regering wil geen namen opleggen of de geschiedenis slechts vanuit 1 perspectief interpreteren, maar wil een open, inclusieve en eerlijke nationale dialoog voeren met het volk om uiteindelijk hiertoe te komen. En zo zijn er meer zaken die volgens de minister meer aandacht zouden moeten krijgen over de geschiedenis van Curaçao. En dat is belangrijk omdat daarmee het verbondenheid met het land en met de vlag en met het volkslied wat meer aangesterkt moet worden. Rob Jetten bezoekt Caribische eilanden. Minister-president van Nederland, Rob Jetten, bezoekt van 8 tot en met 14 mei Sint Maarten, Saba, Statia, Bonaire, Aruba en Curaçao. Ook in die volgorde komt hij op bezoek. Het is de eerste keer dat hij als minister-president de eilanden zal bezoeken. En dat vindt direct aan het begin van de kabinetsperiode plaats. Vanwege het belang dat het kabinet hecht aan een goede en sterke samenwerking binnen het Koninkrijk. Jetten zal gesprekken hebben met alle premiers, gouverneurs en leden van de staten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En de gezaghebbers en eilandsraden van Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Op Curaçao zal hij een dinerbijeenkomst hebben met maatschappelijke partijen en het bedrijfsleven. Ook gaat hij op bezoek bij marinebasis Parera en laat hij zich bijpraten over de geopolitieke situatie in het Caribisch gebied. Hij bezoekt het Tula Museum en hij zal aanwezig zijn bij bijeenkomst over wijkversterking. En hij krijgt een rondleiding in het nieuwe batterijpark van Aqualect. Het ministerie kondigt extra controles aan. Dat hebben we al genoemd, maar nu heeft ook het ministerie van Justitie benadrukt dat vanaf 1 mei er meer verkeerscontroles zullen worden uitgevoerd. Daarbij zal vooral worden gekeken of automobilisten hun papieren op orde hebben. Burgers zijn verplicht om een geldig rijbewijs te kunnen tonen, evenals een geldige keuringskaart en een verzekeringsbewijs.
Ook moet er een belastingsticker zichtbaar op de voorruit van het voertuig zitten. Wie dat niet doet, riskeert in boete, om wat getallen te noemen. Niet betaalde motorrijtuigenbelasting 150 gulden boete. Geen geldige keuringskaart 150 gulden boete. Rijden zonder verzekering 400 gulden boete. De winst van MCB is vorig jaar met 4,4% gestegen. Madurai Curiels Bank laat weten dat de grootste bank van het Caribisch gebied met 1300 medewerkers verspreid over de 6 eilanden van het Nederlandse Caribische gebied een goed jaar achter de rug heeft. In 2025 bereikte de MCB-groep diverse mijlpalen. Zo kwam voor het eerst een totaal aan activa van de groep uit boven 11 miljard gulden. En de netto-winst steeg naar 235 miljoen gulden. En dat wordt voor een groot deel onder meer gedreven door de recordaantallen toeristen in het Nederlands-Caribisch gebied en het vertrouwen van de cliënten in de bank. Om nog wat cijfers te noemen. Het totaal aan activa van de MCB-groep groeide vorig jaar met 9,7% tot 11,6 miljard. En de leningen en voorschotten aan cliënten van de bank nam toe met 8,3% tot 5,5 miljard gulden. Dat zijn goede bedragen, aldus de MCB. Auto rijdt tegen SUV op. Dat gebeurde gisteren op de Dr. Martin Luther King Boulevard. Er was een SUV achterop een pick-up gebotst. En de bestuurder van de pick-up raakte daarbij gewond. Er moest een ambulance komen om assistentie te verlenen aan het slachtoffer. Hij is uiteindelijk ook naar het ziekenhuis gebracht. Het onderzoek wordt nu nog onderzocht. We gaan even naar een korte break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Bonaire, want het is Dia di Rincon. De belangrijkste, de leukste dag van het jaar op Bonaire. Dat wordt gevierd in Rincon. En dan gaan heel veel mensen speciaal voor die gelegenheid naar het eiland toe. Het culturele feest van het oudste dorp van Bonaire staat dit jaar in het teken van het thema Rincon, verankerd in familie-eenheid. Mensen komen er naartoe. Het begint natuurlijk met een heilige mis, daarna een officiële ceremonie. Er zijn parades, onder meer de parade Antaño, Simadan di Rincon en parade di Unión. Er zijn optredens en er is heel veel lekker eten en drinken. En er is gewoon ook heel veel gezelligheid. Dus iedereen die er is, een fijne Dia di Rincon. Dan gaan we naar Sint Maarten, want er was veel aandacht voor het bezoek van iShow Speed aan Sint Maarten. Kent u hem? iShow Speed, zijn echte naam is Darren Jason Watkins Jr., is 21 jaar oud, maar hij is een sensatie op internet. Hij is een Amerikaanse YouTuber, streamer en internetpersoonlijkheid. Hij is luid, hij is druk en hij is leuk om naar te kijken. En hij heeft nu een actie, een speciale samenwerking die hij heeft aangenomen om verschillende eilanden in de Cariben te gaan bezoeken. Zo heeft hij in een korte termijn 4 eilanden bezocht. Dominica, Guadeloupe, St. Kitts en Nevis en Sint Maarten. Onderdeel van een samenwerking met Expedia. En hij streamt vanaf al die eilanden. En dat laat hij daarmee zien dat reizen voor iedereen toegankelijk is. En op Sint Maarten genoot hij van het carnaval, maar misschien iets te veel, want u ziet het op de beelden. Hij gaat helemaal uit zijn dak op een van de trailers. Hij kon niet stoppen met dansen, om het maar zo te zeggen. En uiteindelijk was ook in een van zijn streams, want alles wat hij doet wordt gefilmd, viel hij flauw.
Het zorgde natuurlijk voor veel commotie, maar uiteindelijk ging het weer goed met hem. Maar hij heeft in korte tijd zoveel feesten en Caribische eilanden bezocht dat het even te veel werd. Maar de beelden van Sint Maarten, van het carnaval, worden nu wereldwijd en ook heel veel in Amerika gezien dankzij deze toch bijzondere influencer IShowSpeed. U kent hem misschien nog van eerdere filmpjes waarbij hij idolaat was van Ronaldo en hem ook steeds probeerde te ontmoeten. Agenten Aruba halen 75-jarige van Hooiberg. De politie moest een 75-jarige Nederlandse toerist van de Hooiberg afhalen. Hij was onwel geworden. Meer dan onwel, het ging niet goed en daarom is de politie naar hem toe gegaan. En u ziet het op de beelden. Het was een hele klim om hem met de trappen naar beneden te halen. Maar volgens de politie is het allemaal goed gegaan en is de man nu stabiel en is hij opgenomen. Maar de politie vond het een mooie actie om ook te laten zien. Teamwork, zo zei de politie van Aruba. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Opmerkelijke situatie, want dissidenten guerrilla's hebben de verantwoordelijkheid opgenomen voor de aanslag in Colombia afgelopen weekend. Daarbij kwamen 21 mensen om. En de guerrillastrijders hebben gezegd dat ze een tactische fout hebben gemaakt. Dus eigenlijk was het een fout dat al die mensen om het leven zijn gekomen. De Estado Mayor Central, dat is de belangrijkste groep van voormalige FARC-leden die niet het vredesakkoord van 2016 hebben ondertekend, verklaarde in een communiqué dat het incident plaatsvond tijdens gevechten met het leger en te wijten was aan fouten in hun militaire manoeuvres. Met diepe pijn moeten wij de politieke verantwoordelijkheid voor deze tactische fout op ons nemen. Een bron in het leger vertelde aan persbureaus in Colombia dat de guerrillastrijders een controlepost op de weg hadden opgezet om militairen in een hinderlaag te lokken. President Petro verklaarde, naar aanleiding van de aanslag, dat de aanval bedoeld was om het land te destabiliseren, kort voor de eerste ronde van de presidentsverkiezing op 31 mei. En er is inderdaad veel geweld in Colombia, naar aanleiding van deze presidentsverkiezingen die van groot belang zijn voor het land en we zullen die ook voor u blijven volgen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Nee, we zijn er morgen niet. Morgen is het 1 mei, ik zei het automatisch. Maar 1 mei is een vrije dag op Curaçao. Geen Extra Journaal, we zijn er 4 mei weer. Ik hoop u dan te zien. Het allerbeste, tot ziens. Dag.